Ronnie Maduro, Francis Olonier, y Deporte, Cucado Chico. Feliz merdia, den seguinte rato non so passare notizie na di 6 di januari. Feliz merdia di mi parti também detalhe na notícia na mais importante para seguir viaja nesta passamos hora para nos prometer informe. Membro ng dia promei di dos Câmara de Parlamento General de Holanda, topo parlamentário ng di Aruba, Corsou e Sint Maarten, AWD promete dia de lo que está conhecido como IPCO. Se trata aqui de reunião de intercâmbio parlamentário do Reino. A agenda inclui tema que está pendiente for de reunião de ano passado de IPCO, como também tema com caráter mais delicado. Com bastante relevância ribe a agenda por discutir discussão riba órgão independente para atender com disputa constitucional do Reino, especialmente depois de aplicação hasta inusual do regulamento de governador do estatuto, segundo instrução do Conselho de Ministros do Reino. Episódio que a generar bastante discussão entre Den Haag e Oranjestad ano passado. Parlamentário de Corsou e Sint Maarten também tem atenção para coisa aqui. Como representante ng di pueblo del Reino, Parlamento ng di Holanda, Aruba, Corsou e Sint Maarten, minister traha riba mejorasyon di relasyon ng Reino e fortificação de laço nang. Emissão aqui está señala a meta de reunião de intercâmbio parlamentário del Reino IPCO. Riba agenda a ideia para uma entidade independente de apelação para tratar disputa ng del Reino. Representante da Comissão de Assuntos de Reino do Parlamento de Corsou põe ênfase riba aqui no discurso de apertura de IPCO. Het afgelopen jaar heeft het Koninkrijk de nodige commotie gekend. Commotie veroorzaakt door voornamelijk verschillende interpretaties van de regelgeving van het statuut. Voornamelijk de landen Aruba en Sint Maarten hebben te maken gehad met het al dan niet ongebruikelijk toepassen van de artikelen 15 en 21 van het reglement voor de gouverneurs door de Rijksministerraad. Het is dan ook het levende bewijs dat bij deze verschillende interpretatie het nodig blijkt om hiervoor een regeling in te stellen die deze geschillen op onpartijdige en professionele wijze behandelt. In april 2010 werden de bijzondere gedelegeerden Iroskien en Herde de initiatiefnemers van een motie dat door de Tweede Kamer is aangenomen, waarin de Koninkrijksregering wordt opgeroepen een onafhankelijke instantie in te stellen die strikt juridische geschillen over de interpretatie van statutaire bepalingen op adequate en onafhankelijke wijze zal beslechten. In het tripartiet van augustus 2014 dat op Sint Maarten plaatsvond, zijn 2 resoluties aangenomen. Eén daarvan roept de respectieve regeringen van 3 Caribische landen en de Koninkrijksregering op om zich in te zetten voor het zo spoedig mogelijk instellen van een onafhankelijke instantie. Dan denkt het Parlamento de Corsou como Sint Maarten te reconocer het tópico de geschillenregeling, men se acorda que é tema que já estava na agenda de IPCO. Pero además de sei, mas tema como ser riba na solução riba tópico nang kuta na benefício de pueblo nang di Reino. No obstante, kuta tema nang delicado. Onderworpen met gemeenschappelijk belang, waarbij wij als parlementen in ons achterhoofd moeten houden dat de discussies zo gevoerd moeten worden dat de uitkomsten hiervan zullen leiden naar oplossingen waar onze respectievelijke volkeren beter van worden. Het is niet onze eerste IPCO waarbij gevoelige punten en moeilijke onderwerpen aan de orde komen. Maar onze laatste IPCO's hebben bewezen dat dat kan. Zolang wij op respectvolle wijze met elkaar over belangrijke thema's van gemeenschappelijk belang kunnen spreken en blijven kijken naar de problemen die we gezamenlijk kunnen oplossen, naar de kansen die we samen kunnen benutten, ben ik ervan overtuigd dat we grote stappen voorwaarts kunnen maken. O parlamentário do Partido País de Corsou tem confiança que a agenda de IPCO lo ganha tratamento de profundidade que é necessário e que merece. Giovanni Müller, Notícia Noite.